Op het station van Snit staat Max Kooijmans, initiatiefnemer van de Friese Stoomtreinmaatschappij. Hij wil een stoomtreinverbinding tussen Snit en Starum, maar het rint nog net zat hij graag wil. Ik schakel even mijn gevoel uit van dat je moet denken aan we trekken de stekker eruit. Dan ben je dus 10 jaar voor niks bezig geweest. Dus dat gevoel van we stoppen ermee, dat stop ik even weg. En we gaan even optimistisch, als altijd gaan we gewoon door van het zal voor elkaar komen. Hier nooit in Engeland de eerste stoomlocomotief riet, riet in Friesland de eerste stoomtrein in 1904 tussen Ljouwert en Snits. Een paar maanden later rieden direct treinen tussen Snits en Starum. Naast Snits en Starum kregen ook andere steden en dorpen in Friesland, als Hielpen, Warkum en Driels, een eigen station. Vaak met een enkel spoor en een café naast de baan. Starum zou een wichtig plak krijgen in de economische ontsluiting van Friesland. Er waard naast het station ook een haven online. Zo kunnen Friese producten, als vee en zuivel, van de trein op de stoomtreinpont laten worden. Reizigers stapten in Starum op een veerboot naar Enkhuizen. Daarmee ontstond al in 1884 een directe verbinding tussen Ljouwert en Amsterdam. Dit binnen de oudst bekende filmbeelden uit Jontje Santje. Ze binnen maken van de Tjerkentour in Hielpen aan. De trein die te zien is onderwijs van Starum naar Snits. Dan stond je daar als klein jongetje en dan keek je omhoog naar dat machtige zwarte ding. Dat stond te stampen en te fluiten en het rook heerlijk. En toen stond ik daar en toen dacht ik van dit is toch eigenlijk mooier dan wat we op zolder hebben. Dat vond mijn vader ook. Maar ja, zei die Max, onze tuin is te klein voor zo'n grote locomotief. En eigenlijk heeft mij dat op het idee gebracht om te beginnen met die stoomtrein. Mijn vader die, was van huis uit helemaal gek van treinen. Die had een grote verzameling metalen treinen, zoals die modellen die je hier ziet staan. Hij ging bij Philips werken als technisch-commerciële man. Hij reisde heel Europa af, wat hij altijd met de trein deed. En onze vakanties bestonden altijd uit het bezoeken aan stations en toevallig altijd stoomtreintjes in de buurt van ons vakantieadres. Dat deden we in Duitsland, Oostenrijk en Zwitserland. En al die jaren mochten wij mee op stations, mochten kijken naar het rangeren. 'S Avonds werden we overhoord van wat heb je nu gezien, hoe ging dat, hoe zou je het anders doen. En ondertussen bouwden we op zolder een enorme treinbaan waar op het laatst 24 treinen volkomen automatisch konden rijden. En waar wij op zondag opdrachten kregen om te rangeren. Dan moesten we bepaalde treinen samenstellen en ombouwen en weer klaarmaken. En eens in de maand werd alles omgezet van elektrisch naar stoom. En de maand daarop weer van stoom naar diesel en dan weer terug naar elektrisch. Toen mijn vader overleden is, toen hebben wij gezegd als broers en zusters, we moeten die collectie bij elkaar houden. Dus we hebben heel officieel een stichting opgericht. Er is contact opgenomen met dit museum, wat hier nog niet zat. En vervolgens werd ik gebeld van, u bent een marketingman, wilt u ons helpen in het bestuur? Want dit museum dat moet van een keldertje waar het zat naar iets anders. Daar heb ik ja tegen gezegd, daar hebben we een paar jaar aan gewerkt. Uiteindelijk zijn we hier terechtgekomen. En al werkende kwamen we erachter dat dit museum alleen maar kan doorgroeien als je iets anders doet wat heel veel mensen aantrekt. Ja, en toen was het een kwestie van optellen. En toen kwam het idee naar voren van als we nou eens met een stoomtrein gaan rijden tussen Sneek en Stavoren en je vertrekt vanuit dit station, dan krijg je automatisch hier meer bezoekers. En meer bezoekers wil zeggen meer inkomsten en een betere toekomst voor het museum. Want het is geen hobby meer, maar het is onderhand een echt bedrijf aan het worden. En het ziet er nu naar uit dat het allemaal de goede kant uit gaat. Ik
ben Happy Oosterbaan, ik ben 52 jaar en ik ben 12 jaar nou taxichauffeur. Ik ben belast met het opleiden van het personeel, wat straks op die stoomlok rijden mag. Nou, dit is aardgas en dat is milieuvriendelijk. En ik hoop dat dit in de toekomst met de stoomtrein ook milieuvriendelijk. De kleur van de auto zei het al, groen. En het is de bedoeling dat straks de stoomtrein komt te rijden op koolzaadolie. Dat zijn alle jaren foto's van Duitsland. Ja, dat ben ik zelf. Nou, deze locomotief, die 52, dat is mijn stamlok in Duitsland. Daar rijd ik altijd nog. Dat is een stamlocomotief. In de fucking aardige blazen. Wij zijn op weg naar boven, daar is een depot, het heilige der heiligen. En als het goed is, moet daar de collectie staan. Maar daar moeten we even gaan zoeken. Dit is de brede weg. Dus we lopen hier te midden van allemaal snoepgoed, voor oudere mannen. Gaan we hier even rechts de hoek om. Het zijn die witte en die, Oh, die die twee dozen ja, zijn ja, het. ja, ik zie het. Ja. Oh, ja. Kijk, dit is de collectie van mijn vader. Er liggen keurig netjes, erin liggen de locomotieven. Hier hebben ze er eentje heel fraai ingelegd. Een 85er. Ja, hier zie je de stoker. De machinist die zit dus netjes aan de andere kant als het goed is. Ja hoor, daar staat hij hier, die kijkt ook naar buiten. Hij had er altijd een rommeldoosje met dingetjes erin. Het was een van de eerste treintjes die wij gekregen hebben om op de grond te kunnen spelen. Dus hier heb ik nog mijn broek, de knieën daarvan helemaal kapot zitten kruipen op de grond. Ik heb nou een boek, dat is echt mooi, dat zal ik direct wel eens even zien. Dit is die dampflocomotieven. Dat is de volledige werking van behandeling. Is die bijvoorbeeld behandeling van schuim. Oh ja, hoe je schuim, dat is stoomverdeling, hoe je die behandeling maakt. Wat voor types, wat voor soorten. En daar stel ik al je vragen over. Dat moet ze weten. Nou, dan dit is het boek de Duitse en dit is nou de Nederlandse tegenhanger. Daar denk ik heel wijs mee. Kijk, ik geloof dat ik hem fixeer. De locomotief. G.E. Hattering en M.W. Mook. Dat is een boek. Het is van 1902. Goedemorgen. Goedemorgen. Hallo. Hoi. Ja, Kees de Rauwe. Ja, daar ligt het boek. Ja, ik mag er een meenemen. 51 uit Polen. Dat is het verschil. En dit zijn bouwtekeningen die heb ik via een Pool hier bij de zandbanen ben ik toen op de lokmeter. En dit zijn allemaal originele tekeningen, blauwdrukken. Dat is het verschil. Ik zie met alle verklaringen Oh, die. Ja. Deze heb ik dus helemaal vertaald, met alles erbij. Oh ja. Maar dit is dus ook een ketel. Is ook in het Pools? Nee, dat is een Duitse. Maar dat is een ketel van een 64. Er zit geen verbrandingskamer in. Heren, goedemorgen. Namens de Friese Stoomtreinmaatschappij, iedereen heel hartelijk welkom bij wat wij maar genoemd hebben een kennismakingsbijeenkomst voor onze toekomstige machinisten. Dit wordt het voor jullie, hè? Dit is de locomotief, de 5280-55, zoals hij een jaar of 20 geleden er nog uitzag, ergens in Duitsland, als ik moet herinneren, maar jullie weten dat vaak veel beter dan ik. Die locomotief, die is gereviseerd en rijdt nu in Duitsland, Zwitserland. Wij zijn hier op Zuiderpoort. Dat is een praktiekschool voor speciaal voortgezet onderwijs.
En wij leren erbij hier wat timmeren en wat met metaal te werken en technische dingen leren, dat ze die letter broeken kennen in de praktijk. Ja? Hartstikke mooi. Zat je een machine kennen, ben ik vol van stoomtreintjes. Zelfs op mijn werk dat ik erbij een modeltje maakje met een hele soort leerelementen die wij eraan inbrengen in het bewerken van hout. Nou heb ik een schoft in Afrika omzworven, 23 jaar. En daar heb ik vooral in Zimbabwe heb ik een stoomtrein die het heel exceptioneel is. Hier maar een ronde kop van voren, waar de watertank van de locomotief uitgetrokken wordt. Mijn hoop is dat ik altijd nog eens een keer dat ik zelf op zo'n stoomlocomotief rieden maai van Snits naar Staren. Het is net hetzelfde type als wij in de Victoriafout jongen hebben, maar hij heeft hier wel wat van. De grote werk dat komt later dan voor mij wel alleen, hoop ik. Mijn naam is Dries Onklien. Ik ben in het dagelijks leven algemeen directeur bij MTEC, een sociale werkvoorziening en integratiebedrijf. En met elkaar zijn we met een 2000 mensen. Vanmiddag zijn we even in onze metaalafdeling in Sneek, waar wij gespecialiseerd zijn in plaatproducten. Vroeger waren we echt een sociale werkvoorziening. Daar lag een beschutte deken op de mensen. Maar in ons beleid staat nu dat wij in ieder geval 50% van onze mensen naar buiten willen brengen, naar de reguliere markt. En daar zijn we heel druk mee doen. En als ik zie hoe mensen functioneren op zo'n reguliere plek, dan is dat echt kicken, dat is genieten. Zo goed ze daar functioneren. En eigenlijk ook weer helemaal tot volledig wasdom komen, dat is prachtig. Een van mijn taken bij de stoomtrein is ook de zakelijke kant, de financiering. Dus ik ben degene die met bedrijven praat, met de gemeente, provincie. Dat doe ik samen met Max. Toen ik 3 jaar oud was, in Aberdeen in Schotland, heeft mijn vader mij iedere week naar de station genomen. Ik praat met jullie allemaal van mijn scheurtje. Hier is mijn scheurtje in onze tuin in Drenthe. Machinist te zijn is zo heel anders dan mijn leven in Londen, waar ik filmrecensent was. De helft van mijn werk was het schrijven voor de kranten. De andere helft was omroep, radio en televisie, over de nieuwe filmen te praten. Yeah, I think it's going to be better. It's far more of a mixed bag than last year, which is very much hijacked by Hollywood. Hier is een oude bioscoopstoel uit een heel oude bioscoop in Londen. Nou, in zo'n stoel heb ik iedere werkdag gezeten, in Londen natuurlijk, om een nieuwe film te zien. Ik ben heel trots daarop dat ik nu machinist ben. En stoomtreinen te rijden, machinist te worden, heb ik in Polen geleerd. En van Polen heb ik deze. PKP is precies als onze NS. In haar ziektocht naar treinen gaat in de zomer van 2009 een delegatie van de Friese stoomtreinmaatschappij naar Münster in Duitsland, om te bezien als ze daar geschikt materieel kopen kunnen. Aan de buitenkant fotografeer ik het rijtuig met alle nummers die erop staan en dan pas de binnenkant. Want als ik thuis kom heb ik geen idee meer wat het is. Even overleggen met de mensen hier wat voor ons wel of niet interessant is. Also wir haben die Wagen gesehen und die möchten jetzt mal unterhalten, was wir brauchen können. Maanden later besluiten ze dit materieel uit Münster toch net om te schaffen. Ze ziekje verder. Haar inspanningen binnen net om een nacht.
En dan komt er samen een kans om tjen wel heel onttrekkelijke condities in Nederland zaken te doen. We hebben van het Spoorwegmuseum uit Utrecht 2 rijtuigen gekregen, plan W van Willem. En we hebben 4 rijtuigen type ICK gekocht. De ene stond in Nijmegen, de andere in Arnhem. De rangeerlocomotief die in Dortmund kocht is, komt op een dieplader in Snitzoen. Dit is het begin van het materieel, een rangeerlocomotief die dadelijk de treinen klaar moet zetten voor de stoomlocomotief. Het is de bedoeling om die lok van de trailer af te tillen. Hè? En dan is de bedoeling dat die verder komt en hier in het hoekje komt te staan. Het is toch een heel bijzonder moment. Nou ter afspraken over Rio en rangeerlocomotief makken binnen, is men er al lang net. Orenproblemen doeken op. Als je hier nou achter ons kijkt, dit is helemaal ons terrein. Dus hier komt en onze remise te staan en hier gaan we de infrastructuur, dus rails, perron aanleggen. Dus ja, dit wordt onze speelhok, zeg maar. Hier komt onze remise te staan. Daar komt ons perron en daar komen een 4-tal wissels. 2 sporen lopen daar de remise in. Hier komt een langs het perron te lopen met een omloopspoor. En daar kunnen de mensen straks instappen. En hier komt een skelet met reclamemateriaal. Dus ja, je komt gewoon wat huiselijk ontvangen, kom je hier gewoon binnen. Dit was één grote verwilderde boel. Jaren, ik denk decennia gewoon niet gebruikt. ProRail had de opdracht gekregen van de provincie om de lijn aan te passen tussen Sneek en Staveren, zodat wij er hier op konden in Staveren eraf op een veilige manier. Maar nu is het vorig jaar in Barendrecht een ongeluk gebeurd wat voorkomen had kunnen worden als er wel flankbeveiliging was geweest. Dus nu moet overal weer flankbeveiliging. Kost 1,5 miljoen en 6 maanden. En we hadden de boel zo gepland dat alles 1 juni net klaar zou kunnen zijn. Nou, dat gaan we nou niet halen, dat wordt 1 juli. Dat is een streep door de rekening en dan word ik boos. 1 juli. De eerste treinreizen. Dit is natuurlijk de nachtmerrie van elke voorzitter. Je bent 10 jaar bezig. Je hebt op papier dat je 1 juni 2010 kan beginnen. Alles is opgelijnd, iedereen is klaar, de mensen zitten in opleidingen, de rijtuigen zijn gekocht. Het grond is helemaal aangelegd, je bent aan het saneren en dan ineens krijg je te horen nee, het wordt 2011. Nou, en wat zie je dan? Doordat alles uitloopt, moeten die rijtuigen daar weg. Daar moeten we voor gaan betalen. Dus die 2 plan W's die worden nu versleept met een beperkte vrijstelling naar die ICK's. Maar mogen daar niet staan omdat de graffiti op zit. Dus we moeten eerst van hieruit mensen sturen naar Nijmegen om die graffiti eraf te halen. En dan pas mogen ze weer versleept worden naar Arnhem. We hebben alle investeringen stopgezet. Dus op het moment dat we weten van we gaan rijden in 2011, dan wordt alles weer in gang gezet. Dan komen die rijtuigen hier naartoe en moeten dan verbouwd worden. Een van de grootste kostenposten is de stoomlocomotief. Wij zouden gaan rijden met moderne stoom uit Zwitserland. We hebben daarvoor een voorlopig contract getekend met de Zwitser. En toen bekend werd dat we het niet zouden halen, de planning van 1 juni 2010, hebben we dat stopgezet. En nu het langer gaat duren, is die locomotief weg. Dus daar ligt een nog veel grotere uitdaging dan de rijtuigen, want we hebben straks een stoomlocomotief nodig. Dus we zijn bezig met die Zwitser om te kijken naar een andere locomotief. Die is al gekeurd.
Maar die moet ook nog eens een keer helemaal omgebouwd worden. Dus ook voor onze technische mensen zijn er ineens hele nieuwe uitdagingen bijgekomen waar we nooit op gerekend hadden. Je zit met een stukje financiering, dat hebben we nu veiliggesteld voor 1 jaar. Maar goed, 1 jaar extra wordt uitermate lastig. Een van de grootste zorgen is, wat doe je met je vrijwilligers? Ik kan ze niet 2 jaar lang laten poetsen aan niks, want er is helemaal niks. Wat doe je met je rijtuigen? Die staan nu ergens tijdelijk, maar dat is allemaal tijdelijk. Kortom, je komt in een heel erg vervelend scenario terecht. Dus het is echt deze week heel spannend van hoe gaan we nu eruit komen? Hoe gaan we door? Of stoppen we er echt mee? Nadat wij Kooijmans verlieten met een haast net op te lossen probleem, treffen wij hem 1 juli 2010 weer. We hebben al het rijdend materiaal. Dit terrein is gesaneerd en opgeleverd, bouwrijp zoals dat heet. Om te bouwen heb je een bouwaanvraag nodig en goedkeuring van de welstandscommissie. Na 3 keer is alles goedgekeurd. Plannen zien er echt geweldig uit. Bouwaanvraag is op dit moment ingediend. Dan hebben we nog een andere hobbel, een hele grote hobbel zelfs. Dat is de 1 miljoen extra euro die ProRail nodig heeft voor de flankbeveiliging van dit terrein. Nou, de stand van zaken nu is dat wij meer dan goede hoop hebben dat ergens eind september bekendgemaakt zal worden dat de 1 miljoen euro rond is. En daarmee kunnen we echt los. Dit mooie witte terrein achter mij is natuurlijk de mooiste uitdaging die je kan voorstellen. En moet je voorstellen, we staan nu volledig onder stoom. En in juli volgend jaar is dit compleet volgebouwd. Met een grote loods, met een watertoren, met een lichte olietoren, met rails. Er staan rijtuigen. En de deur van de lok gaat open, locomotievenloods, en daar komt een stampende locomotief uit. Als dat geen mooie droom is, dan weet ik het niet meer.